om de spieren te versterken, de kine om de spieren op te lappen en te revalideren. Er is nog een grote kineruimte hier achter in het sportcentrum. Hallo. Jacuzzis. Ja, als we kampioen spelen, dan gaan die vol champagne in de maat. Alles wordt geleverd door de club. Alles wat je nodig hebt, alle materiaal, allemaal geleverd. Schoenen, sokken, schijnbeschermers, broekjes, truitjes. Alles krijg je van de club. En dan komen we hier. Eén de belangrijkste plek. Dat is de kleedkamer van de eerste ploeg. Dag mannen. Hallo. Hallo. Iedereen heeft zijn eigen lokker. Dat is die van u. Alles ligt klaar. En laten we wat vooruit gaan, hè, want de coach die houdt niet van wachten. Oké. Speak English? Yeah, yes. I'm here for the test week. What's your name? Moerman. Alan Moerman. I'm a striker. You are Jermaine, eh? Yeah. I know you from television. You're welcome. VTM. Je beleeft het hier.